Goedemiddag, u kijkt naar het weerbericht van 11 november. Het is bewolkt in Nederland, de hele dag al. En ook vanavond zal dat zo zijn. Er komen langzaam maar zeker wel wat opklaringen vanuit het noordwesten onze kant op. Maar dat gaat allemaal erg langzaam. Vannacht bereiken ze het noordwesten van het land. En morgen kunnen we daar wel van profiteren. Met name in het noorden en westen van het land schijnt dan af en toe de zon. In het zuidoosten blijft het toch wel lang bewolkt. Vanavond en vannacht zijn er ook veel wolkenvelden. Het is Sint Maarten vanavond en de weercondities die zijn op zich prima voor de kinderen die buiten langs de deur gaan. Het is zo'n 11 graden en op de meeste plaatsen blijft het gewoon droog. Er staat wel een matige zuidwestenwind. In open gebieden kan de wind af en toe vrij krachtig zijn. In de loop van de nacht vanuit het Noordwesten dus een aantal opklaringen en morgen overdag zien we die ook terug op de weerkaart. In het noorden en in het westen is de meeste kans op de zon, in het zuidoosten blijft het overwegend bewolkt en misschien dat er ook nog in Limburg een spatje regen valt. De temperatuur ligt morgen overdag zo tussen de 13 en de 15 graden. Vanaf vrijdag wordt het allemaal een stuk wisselvalliger. Vrijdagochtend zijn de perioden met regen, in de middag klaart het dan wel op, maar volgen er weer een aantal buien en dat kunnen echt stevige buien zijn. De temperatuur ligt tussen de 12 en de 13 graden en er staat overwegend een vrij krachtige tot krachtige wind uit westelijke richtingen in de middag. Zaterdag vallen er een paar buien. Tussen de buien door is er ook wat ruimte voor de zon. Het is de meest frisse dag van het weekend met 10 tot 12 graden. In de avond neemt de bewolking snel toe, en in de avond en nacht van zaterdag op zondag gaat het dan stevig regenen en lokaal kan er echt veel water vallen. Zondag overdag trekt de regen naar het oosten weg. Zondag wordt het zo'n 12 tot 15 graden. En de dagen erna blijft het wisselvallig met langzaam iets dalende temperaturen, maar nog steeds ruim boven het vriespunt. Mijn naam is Remo Klaassen voor Weerplaza.